wat John Maxwell heeft gezegd? Leaders become great not because of their power, but because of their ability to empower others. Dames en heren, jongens en meisjes, vrienden van Samuel Hendrik Kuik alias Slimmy en die peer. Bhai और बहनों, नमस्कार, salam alaikum. Ik groet u allemaal met Barouan. Kijk achter mij. Kijk. Ik wil u wijzen met een kokos. Beste mensen, u moet één ding weten. Dames en heren. Kijk achter mij. In 4 jaar heb ik... Wacht, laat me u eerst iets zeggen. Als u mensen kiest om u te helpen, om het land te leiden, en die mensen die u kiest weten nooit wat armoede is en wat pinari is, dan begrijpt u dat u een groot probleem hebt gecreëerd voor uzelf. Want ze gaan u nooit kunnen helpen. If you go kisi smapoti, sa nooit no sap, de mano 4 pina, de mano 4 fuka, de mano 4 taibere, nooit de man om een poer uit je gotro. Lasta uit je liba en lasta uit Asse. Ik ga u wat zeggen. Ik ben geboren op de boer buiten. Dan mi vroeg ik wel Munder Kashmirstraat. Tapauku. Dan mi tandrape. En op mijn 27 jaar mi ga Noord. Dames en heren, je moet begrijpen sana pina. Fuka jepwa trasmasa epina. If you nooit no vieren, you know je pasma. En dat nasa chan kiss you. Dat nasa Chandrika Persat Santoki, president Sadin, dat nasa de VAPR kiss you. De mannen sapsana pina. Dat van hem op je uit pina. Begrijpt u, maar die mannen weten niet wat pinari is. Die mannen weten niet wat armoede is om jou eruit te halen. Kijk achter mij. Kijk nou. Kijk nou. Dames en heren, kijk nou. Kijk met mij daar. Ik ga u wat vertellen, dames en heren. Kijk nou. Dat mag ik zeggen. Mi bouw moro oso. Dan chan nga Brunswijk bouw. Samuel Hendrik Kuik bouw moro voer oso. Info jari dan chan nga Brunswijk bouw. Mek de man sorwa oso. Mek chan nga Brunswijk. Mek Romy. Mek Mark Romy. Sorwa oso sa bouw. Gichan. Laat Mark Romy op huis. Kijk hier. Dames en heren. Ik wil ervoor zorgen. Ik heb meerdere gebouwd. Maar mijn sorry Yusuma etak na you. Ik weet wat armoede is. Ik weet wat productie is. Ik weet als geen ander hoe je een huis moet bouwen. En ik zou zeggen, mino bouwing, die moment je er bouwing. We op de mannetje giu, de stijlen, we op de giu. Dat je zelf naar je familie naar Karabat in 4 toe. Je moet ook werken om iets voor jezelf te hebben. Laat het niet alleen voor Lanti. Dat is mijn plan. U gaat het zelf bouwen. Pot alle materiaal. De Udulai. En ik heb zoveel van deze huizen voor mensen gebouwd. U kunt het zelf doen. Wamung. Juetaina also. Wamung. 1 man. Nogosuku. Tegel ng alle resana. Dat na yung goroko poten. No actie Lanti potengi. Lanti also dat sonne schijnt op je de te dong. En Lanti also dat alle ne nat you te dong. Of TS doen of de terapje studeer. Daar naartoe moeten we gaan. Dames en heren. Je moet mensen kiezen om jou te bemoedigen om sneller vooruit te gaan. Maar kies geen mensen die jou tanteren. Mensen die je onderdrukken. En dat is de VHP. Dat is Chandrika Persat Santoki en zijn beleid. Met zijn bestuur en hoofdbestuur. Om u te onderdrukken. Dat is hij hulp voor u gaan zoeken bij China. Maar Bouterse werkt ook met China toch. Maar het was niet goed toen zij in het parlement waren. Toen Chan
fractievoorzitter was Bouterse niet goed, was China niet goed. Pay longo no. If mina de steeds in bed trouwen, faya zo toen hij tapu, met je smelter lid drapen. Dames en heren, hierover wil ik met u praten. Armoede kan de regering oplossen, maar zij moet willen. Ik kan over armoede praten. Ik kom uit een gezin van 9. Mijn welenmoeder, Bea, Hawani, Bik, Pachai. Getrouwd Kuik. 9 kinderen hoor. Eigenlijk 10 maar, wanneer maar na Nigipching, de boer buiten. Minta kabra Paramaribo Noord, minta kabra Bungalow Park, nanga de Prespo geboren. Minta kabra de boer, nanga Munder. Faya in de Olo. Maar ik heb iets van het leven gemaakt. En ik ben bereid het aan u over te dragen en u te helpen. Blijf de zaak volgen. Share dit. Geef niet op. Nog 12 maanden. Dan de man buckle up. Nog 12 maanden, then we gonna tell them to buckle up. Uno give up, jere. Uno give up. Give me ook toegie allemaal ahedi. 12 moet eten. Dan gaan we dat proces jammer genoeg opnieuw moeten starten. Nou, Luco Peodoro. Laat het een bemoediging zijn. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land. Waarde dat gewoon.